Laat. Ik ben verpleegkundig specialist op de afdeling plastische chirurgie van het UMC Centraal Park. Ik behandel patiënten met slecht genezende wonden en doe voor de plastische chirurgen postoperatieve wondcontroles. Ook doe ik interne consulten op verzoek van collega verpleegkundigen of medisch specialisten. Naast mijn werk in de praktijk ben ik ook opleider. Van Mierloot en ik ben werkzaam als verpleegkundig specialist traumachirurgie en wondzorg bij de afdeling heelkunde van het UMC Centraal Bout in Nijmegen. Mijn specialisatie op het gebied van wondzorg is de behandeling van acute en complexe wonden. Wij hebben een onderzoek uitgevoerd voor het College voor Zorgverzekeringen, oftewel het CVZ, een advies- en uitvoeringsorganisatie voor de wettelijke ziektekostenverzekeringen. Een van de kerntaken van deze organisatie is het adviseren van de overheid over de inhoud van het basispakket. De adviezen dienen solide en goed onderbouwd te zijn en in overeenstemming met maatschappelijke ontwikkelingen en wetenschappelijke inzichten. Aan de adviezen die het CVZ uitbrengt, ligt onderzoek ten grondslag. Deze onderzoeken worden regelmatig uitbesteed, zo ook ons onderzoek de verkenning wondbehandeling in Nederland. De kernvraag voor dit onderzoek was, welke materialen worden in de huidige praktijk bij complexe wondzorg gebruikt en welke evidence ligt hieraan ten grondslag? Uit deze hoofdvraag zijn verschillende deelvragen afgeleid. Wat is de definitie van een slecht genezende wond? Hoe is de wondzorg georganiseerd? Welke wondverbanden worden er gebruikt? Wat is de wetenschappelijke onderbouwing van het gebruik van de wondverbanden? En wat zijn gewenste richtlijnen en aanbevelingen? In het nu volgende filmpje zullen we ons vooral richten op de vraag: hoe kan de wondzorg geprofessionaliseerd worden? Zoals uit het filmpje over de noodzaak van professionele wondzorg al blijkt, zijn voor de behandeling en zorg van een patiënt met een complexe wond specialistische kennis en vaardigheden nodig. Sinds een aantal jaren zijn er opleidingen waar zorgprofessionals zich kunnen specialiseren op het gebied van patiënten met complexe wonden. Verder studeren er steeds meer verpleegkundig specialisten af binnen het domein van de complexe wondzorg. Artsen met een medische specialisatie op het gebied van de dermatologie, plastische chirurgie, vaatchirurgie, algemene chirurgie, behandelen van oudsher al bepaalde patiëntengroepen. Hierbij gaat het vaak om diagnostiek en behandeling van onderliggend lijden. Voor de lokale behandeling van de wond verwijzen zij de patiënt meestal door naar een gespecialiseerd verpleegkundige. Het onderzoek Verkenning Wondbehandeling in Nederland heeft onder andere gebruik gemaakt van een web-based enquête om kwantitatieve informatie over diverse onderwerpen in kaart te brengen. Iets meer dan 1000 professionals hebben de enquête ingevuld. Het merendeel van de respondenten behoort tot de verpleegkundige en verzorgende beroepsgroepen. Dit bevestigt het algemene idee dat wondzorg vooral door verpleegkundigen en verzorgenden uitgevoerd wordt. In de enquête geven veel van de respondenten aan een specifieke cursus voor opleiding op het gebied van wondzorg gevolgd te hebben. Het gaat hierbij vooral om cursussen van enkele dagdelen, de zogenaamde WCS-cursussen. Opmerkelijk is dat ongeveer 5% van de wondconsulenten aangeeft geen specifieke opleiding of cursus op het gebied van wondzorg gevolgd te hebben. Ongeveer 3/4 van de wondconsulenten heeft alleen een cursus gevolgd. Ook opmerkelijk is dat slechts 17% van de professionals met een verpleegkundige achtergrond specifiek voor wondzorg opgeleid is. Uit de enquête, waar we onder andere ook vroegen naar het al dan niet werken volgens protocollen en richtlijnen, blijkt dat veel respondenten in de praktijk gebruik maken van deze protocollen en richtlijnen. Hierbij valt het op dat veel van die protocollen opgesteld worden in de eigen instelling. Dit kan een grote diversiteit aan adviezen omtrent te gebruiken materialen tot gevolg hebben, wat problemen kan geven in de overdracht. Transmurale of regionale afstemming gaat verspilling tegen, maakt overdracht van zorg makkelijker en leidt tot eenduidige werkafspraken. Zowel in de enquête als in de focusgroepbijeenkomsten is het thema hoofdbehandelaar van een patiënt met een complexe wond aan bod gekomen. Er bestaat een algemene consensus dat een arts hoofdbehandelaar is en dus eindverantwoordelijk is voor de behandeling. Het hoofdbehandelaarschap komt echter informeel en impliciet tot stand. Wettelijk gezien is een arts hoofdbehandelaar. Toch blijkt uit de enquête, beschouwt 17% van de verpleegkundigen zich hoofdbehandelaar. Vindt 1/3 van de verpleegkundigen het wenselijk dat zij als hoofdbehandelaar gezien zou worden. En vindt 2/3 van de verpleegkundigen het wenselijk om de eindverantwoordelijkheid te hebben. Ook vindt 1/4 van de assisterende en verzorgende het wenselijk dat zij hoofdbehandelaar zouden zijn.
En bijna de helft van hen vindt het wenselijk om eindverantwoordelijkheid te hebben. Tegelijkertijd vindt bijna 100% van de artsen dat zij hoofdbehandelaar zijn en vinden zij dit ook de wenselijke situatie. Dit duidt op twee zaken. Er bestaat geen goed beeld bij verpleegkundigen, assisterende en verzorgende wat het hoofdbehandelaarschap precies inhoudt. Het aangaan en afsluiten van een behandelrelatie, aansprakelijkheid, eindverantwoordelijkheid, ketenverantwoordelijkheid en bevoegdheid tot handelen en het regelen van een behandeling die voor de zorg van een patiënt noodzakelijk zijn. Ook kan dit erop duiden dat zij wel weten dat een arts hoofdbehandelaar dient te zijn, maar dat deze niet zichtbaar is in de wijze waarop deze rol wordt ingevuld. Kortom, er lijkt hier een spanningsveld tussen feitelijkheid en wenselijkheid die in de huidige situatie niet kan leiden tot veilige en kwalitatieve goede zorg. Een andere deelstudie van het onderzoek Verkenning wondbehandeling in Nederland heeft nationale en internationale richtlijnen op het gebied van wondzorg in kaart gebracht en geanalyseerd. Hieruit blijkt dat er over de preventie en behandeling van complexe wonden naast richtlijnen nog andere belangrijke documenten bestaan, zoals standaarden, consensusdocumenten en position documents. Inhoudelijk zijn alle documenten bekeken op aanbevelingen op het gebied van preventie, diagnostiek, behandeling en nazorg. Uit de aanbevelingen in alle documenten blijkt, zoals in een eerder filmpje aangegeven, dat de complexe wond als aparte aandoening beschouwd moet worden. Het behandeltraject bij een complexe wond is een op zichzelf staand proces waarbij aandacht besteed moet worden aan volledige diagnostiek, behandeling, monitoring en leefstijladviezen. De complexe wond is hiermee dus niet slechts een complicatie van ziekte of zorg. Op basis van de verzamelde gegevens zijn een aantal aanbevelingen gedaan op het gebied van professionalisering van de professionals. Er moet op alle niveaus van beroepsuitoefening, dus op mbo-niveau, hbo-niveau en wetenschappelijk niveau, en binnen alle disciplines, voldoende professionals opgeleid worden om veilige en doelmatige zorg voor patiënten met complexe wonden te kunnen bieden. Daarnaast moet de status en titulatuur van professionals binnen de wondzorg formeel vastgelegd worden. Via de beroepsverenigingen en het wondplatform moet aandacht besteed worden en daarmee voor alle betrokkenen duidelijkheid komen welke professionals welke taken en bevoegdheden hebben bij complexe wondzorg. Een goed kader om hier aandacht aan te besteden is de handreiking verantwoordelijkheidsverdeling bij samenwerking in de zorg uit 2010. Deze handreiking wordt onderschreven door diverse landelijke organisaties. Verder moet er een kenniscentrum komen waar standaarden en richtlijnen worden ontwikkeld, gevalideerd en vastgesteld. Dit kenniscentrum dient tevens als onderzoekscentrum waarin onderzoeksprogramma's worden opgezet om de effectiviteit van interventies te ontwikkelen en te testen.